Vasteloven samen, we staan in de catacombe van de Veldmuis. We gaan eens even kijken waar de nieuwe voorganger zit van de Veldmuis. Dat is hier wat, maar dat is wel niet de nieuwe voorganger. Nee, absoluut niet. Wat is eigenlijk nu joh? Goedenavond, Ton. Oh, wat rustig aan. Blijf even weg. Dit is staatsgeheim. Vasteloven samen. Ik neem aan, dat is toen de nieuwe prins weer van de Veldmuis. Nee, jeugdprins. Jeugdprins, ja, dat is juist. Dat is helemaal wel. Eindelijk is het een fatsoenlijke jeugdprins. Ja, mooi. Johan, wanneer wist je dat ze prins ging weer hebben? Ja, al lang geleden. Ja? Ja. En En wie lang geleden? Ja, 2 jaar. Hebben ze dat 2 jaar met Ja, rondgelopen? ik heb er 2 jaar over moeten denken. Die had me de oren blauw gezeverd. En toen heb ik toch maar de knoop doorgehakt. Johan, stel dich eens heel even voor aan de kijkers van TVM. Nou, ik ben Johan Haans. Ik ben een Brabander die al 18 jaar in Remund rond zweeft. Ik ben dakdekker van beroep. Ik ben, wat moet ik nog meer zeggen? Ja, ik ben coach van EMS. Ik heb een eigen bedrijf, een dakdekkersbedrijf. Reclame mocht niet, maar ja, er zit er wel een piep. Ja, dat mag wel piep. Hij is dakdekker van beroep, maar niet de beste. Nee, maakt niet goed, maar ik ben er wel. En als ik niet leer, hoeft ze niet te komen. Nee, zo is het. Dat is Tom. Wat moet ik nog meer vertellen dan? Best wel klaar. Ja, ik weet niet wat ik allemaal moet weten. Je moet alles wat ik weet. Ja. Ja, wij hebben zijn in adjudanten. Ja, mijn adjudant is nummer 1 door Jannie Nijssen. Ja. Bekend het lekkerste visje van Remund. Hoor. Dat mocht ze niet zeggen. Dan mocht ze zeggen, een cup vis, maar niet zeggen lekkerste vis. Het lekkerste visje zeg ik er wel bij, maar dat maakt niet uit wie dat verkoopt. Dat is Kenny Hendricks. Ja. Dat is een collega van mij van EMS. Ja. Nee, ja. Dan heb ik hier nog een, dat is mijn topspits van de derde. Hoor. Gemitsu Nisi. Ja, daar heb ik er speciaal voor aangetrokken. Het heeft heel veel geld gekost dit seizoen om naar de vereniging te halen. Naar EMS toe? Ja, naar EMS. Ja. Ja, dan kan ze zien dat ze succesvol is. Als dakdekker tenminste. Ja, uiteraard. Maar nu gaat het komen. Dan moet succesvol weer als prins bij de Veldmuis. Ja, dat is wel de bedoeling natuurlijk toch. Want er zijn er een hele hoop voor gegangen. Weet je wie veel? Ja, ik weet er niks van. Vanaf 1937, ja, dat zijn er behoorlijk veel. Wow. Johan, dan neem ik aan, dat is ook een spreukups. Ja. Beetje uit Brabant of zo, of is dat toch Limburg? Nee, dus ik heb het op Limburg, ik mag het niet op zijn Brabants vertellen van drie. Samen oe de dak gewoon. Wie zag ze dat? Samen oe de dak gewoon. Ja, nu dat ik het verstaan. Samen oe de dak gewoon. Kijk, 3 keer. Ik wens je een hele schone vastelovend. Dankjewel. Er zit alleen in de grote en in de kleine prins in. En die werden op mond gemaakt. En... Hier hebben we de prins Johan Beersen! Ja! We hebben natuurlijk vandaag Mart Zimmerveld in de nest hier. En de coach van EMS. En de jongen van de Brabantse Mierlo. Erg heeft die jongens voor. En ik ga komen een beetje naar deze jongen. Die zijn precies in de buurtstad. Kom een beetje hier met de jongzommers al samen op de voorhoofd gestaan. Johan de Eerste. Prins van de Veldmuis.